Tja, ook dit is simmer in Friesland. Ik ben jullie bedarren in Jesterlittens. En ze hier eigenlijk ook wel een beetje verwachten dat we hier deel komen zoeken. Want, zat de inwoners zelf zeggen, het is zonder mis. Jesterlittens is het mooiste dorpje dat er is. Jesterlittens, een mooi dorp. Maar wat zijn nou correct de hoogtepunten van dit dorp? Nou, het absolute hoogtepunt die zit daar, dat is Tine. Maar het oorhoogtepunt is het verhaal van het pijltje van Jesterlittens. Ja, dat Jitsa, de wenners schoonmaker hier in Jesterlittens. Oh jee, wordt dit een lang verhaal, Tine? Nee, het werd net een lang verhaal. De schoonmaker heeft 3 nachten eigenlijk gedroomd dat hij naar Amsterdam moest, want er stond er in geluk vinden. Maar de zwerver zoals je hem, die er dit trof, je moet naar Jesterlittens, want ik had gedroomd dat daar bij een schoonmaker een pijltje in de groen zit en daaronder dat pijltje zit een pot met gouden munten. Het lijkt erop dat het toch een lang verhaal wordt. Nee, want hij groef het wel op, die pot met gouden munten. Dus hij wist er riekers wat. En wat is nou de moraal van het verhaal? Geluk vind je eigen achtertuin. Maar vooral in Jesterlittens. Mijn wolprekening. Tine, dit plein, het docht mij een beetje denken aan Zuid-Frankrijk. Oh, dat kan best. Zo functioneert het betekent niet. We hebben hier simmers, piloot. We hebben hier merken. We hebben hier honderden bijen die de spulwieken hier maken. Daar zitten ze hier de pankoek eten. We hebben beachvolleybal, nachtkeersen, neem maar op. Dus dit is in feite het klap in de het van Littens. En het is ook handig dat wij er een mooi café bij hebben. Wetjes in het Wurg, zowel boeten als binnen eten kennen. En het is haast verneemd. Dus het leven speelt hem hier in grotendeels op het plein. Juist weer in Kolmerpomp stie ik ook al bij een kerken. Nou staan we weer bij een kerken. Wat is hier zo bijzonder aan? Nou, deze is net verzetten, maar deze heeft wel hele mooie roedematen. Roedematen, dat hoort in, dit zijn meertkettingen. Ja? En deze langste is van het Sompige Loon. Deze middelste is van de burgerlijke gemeente, Baderdeel. En die oren, dat is van het Bettere Loon. Want de kerken hier een heel soort longen. De kerk in heel het loon, dat verhierden ze dan. En dat waren op deze manier uitmetten. Dus, als je net al te volle yield hier, dan kreeg je een steekje Sompig Loon. Alleen dat wie wel wat grutter. Allemachtig, wat een zuterig waard, Tine. Ja, het is net ons jongen, mama zult wel weer rijden worden. Waar brengt me nou heen, Tine? Ik breng die naar de veert. Naar de Daar veert? zit het stal. Ja? Daar gaan alle vrouwen jet iets ik heen om een was te doen, Ja, om oké. water te halen van de ruten en om het stoepje te beginnen. Oké. En dus, dat is hier, alle spelen hier bij het water aan. Hier weer dus net alleen dat de vrouwen hier weer, maar ik alle boten die hier online, mijn negotie en neem maar op. Want we hier namelijk net dieken om laten zijn, we konden niet in baard komen, dat moest via het water. En al die gieltjes, die Ja. wijzen dus het paard naar die stolta. De geeltjes, en die zijn prachtig straten, alle jaar naar de stalten daar. En dat jouwt aan, dat vroeger alles je het water afspelen. Nou, we zijn hier op het kruispunt van de twee vaarten, de Frensteveert en de Balzeteveert. Het kruiswetter dus. En daar is de camping dus ik nou verneemd. Nou, dit is het hoekveld van het kruiswetter. En ja, hier hebben de meesten een mooi plakje aan het wetter. En hier is ze lekker genieten van het uitzicht van het wetter, van de beestjes. En heerlijke rust genieten. Nou, daar is een paviljoen. En het paviljoen dat is voor de campinggasten om lekker te relaxen. Bijvoorbeeld mooi dit slechte weer.
Ze kinderen eten, maar je kunt het ook even een keer eten. Even een drankje en een borreltje eraan. Dus we zijn van alle gemakken voorzien. Je hebt zeggen uit op I Love Littens. I love Littens. Ja, klopt. En de Lost Littens. Ik love Littens, ja, absoluut. We werden er nog net zo lang, maar ik love Littens al. Ja, hele sociale mensen, heel betrokken waren. Dus hartstikke mooi. Ga je wel eens een huisje zoeken, weet je zo in de daggootje kennen. Dat gebeurt net zo vaak. Maar dit is het liefste huisje van heel Jester Littens. Dan zitten we even binnen, want je bent het Wieke. Wieke! Misschien wordt het liefste vrouwtje van heel Jester Littens. Ja, mooi binnenkomen. Ja, denk om daardoor. Ja, om een half vooral, denk ik. Ja. Ga jij de half wel eens zitten? Nee, Nou ja, ik krijg wat ik liedje ken van ik mij. krijg terug in. Ja, Onder terug. wat klopt het dat dit het liefste huisje is van heel Jester Littens? Ja, Ja. Want klopt het ook dat je een gezin hebt met 12 ben? ja. Allemachtig, hoe dienen die dat dan? Ja, die wennen hier alleen nog. In wat nou mijn slaapkamer is. Dit is Sjen. Mag je even Sjen? Ja, ja. En hier wennen een gezin met 12 ben? Ja. Maar hoe dienen Ja. ze dat dan? Dat is hartstikke lief. Ja, ik snap het ook net. Maar ja, de band die eten op de trap. Die ziet achterman op de trap te eten als er eten worden. En waar sletten ze dan? Boven. Op de zolder. Dan wil ik even Sjen. Oké. Het is al wat krapjes, Wieke. Ja. Het is hier ook rustelijke krap. Het is net makkelijk van presentatoren van meer dan 1,90 meter. Nee, ik net van mij trouwens. Nee, ga je vaak de holle zitten? Ja, Ja, hè? als ik hier bezig was, ja, dan dacht ik er net aan. En dan ben je bij baf. Ja. Het is haast net vat te stellen dat je hier een gezin wennen hebt met 12 ben. Nee. Saus op een rietje en daar saus. En dan heet hem nog. Want die moest ik nog ergens sliepen. Ja. Ik weet ook net hoe ze dat al heen, ja. Maar ik zal het je nog sterker vertellen. Je wen ik nog meesken. Hier rek nog. Ja, dan wen jere. Je wen ons. Want dit is En een morgen niet dat dicht. weer dicht. En dan wen daar wen een stel meesken. Nou, en dan achter wie die 12, maar de heet hem. Dus eind CCO in het liefste huisje van heel Jester Littens. Wen 8 meesken. 8 meesken. Ja, En nou waren Joder, alleen nog, maar de hoon. Jo waren Riant. Ja, vind ik. In een villa. Ja, vind ik. Hartstikke bedankt, Wieke, dat we even binnen mochten. En voel wel mooi, hè? Zou iets wie doen ik weer net. Nee, valt ik wel. Hondje! Morgen, dan tref ik je weer. Dan gaan we naar het eiland. Dan ben we op Ski Moeseeg. Maar, Jester Littens, waar of geen waar, het is hier altijd. Simmer in Friesland.